69, Ryan Rulloos. Wisselaars, we zijn weg. Max van Eindhoven hier aan de binnenkant. De man uit Tuurland vandaan. Loek, die zien we daar ook naar voren te komen. We gaan kijken naar Boy van Hassel. Dan de Piepers daar. En natuurlijk Horman. De man uit Os vandaan moet ik zeggen. Lars Horman die daar op die derde plaats zit. Piepers daar op die vierde plaats. En gaat er nog een aanval komen? We gaan kijken als ze door de kopbocht gaan komen. Kevin Sisse zit er nog bij. En natuurlijk Ricardo de Bie nu op die vijfde plaats. Het is 1 van Eindhoven, van Hassel, Horman. En de vierde plaats gaat naar Valkenswaard, Piepers. Race 208, overgassen 12, 13 jaar. En ze zijn weg. Rudy van der Heuvel, Tim van den Broek, Lemversteken, Niels Hobo, Pieter van Langveld en Rijn Marakle. Wiedem van Rijswijk en Anja Jacobs. Wie komt er als eerste aan? We zien daar iets komen. Dat lijkt op de 373. Dat zou de Rudy van der Heuvel van den Hoepers moeten zijn. Gevolgd door. Nummertje 13. Pieter van Langveld op de tweede plek. Op de derde plek zien we het tenue van Loekenhoek. Wie is dat dan? Op dit moment hebben we daar nummertje 271 Lemmerstegen. En de vierde plek wordt door de man uit Ammerzode opgeplukt. En dat is meneer Wino van Rijswijk van de fietsclub Ammerzode. Koentje van der Wijs, die is hier als eerste vertrokken. De man die het podium is te halen bij de WK in Nieuw-Zeeland. Nu op de eerste plaats in deze open klasse. 14 en 15 jaar. We gaan kijken naar de man uit Ammerzode vandaan. Ammerzode, Rowan Struik. Die zit daar met zijn 100... En 8 op die tweede plaats. 3 man dik door de bocht. De jarige Job op de derde plaats. We kijken natuurlijk naar de man van het Dream Team. Joey Eikelen. Gevecht daar met Geronimo Slots. Daar op die vierde plaats. Maar de man uit Veldhoven die gaat daar als vierde naar de finale toe. Jelle van der Spijker. Race 210 is verstart. Overklasse 14, 15 jaar. Op dit moment zien we daar op kop. Het stuurboord beginnende met een 3. En volgens mij was dat Max Hobo, als dat goed zie. Dat gaan we zo meteen nog even verifiëren. 3-0-1, Mike van Rooij op de eerste plek. Gevolgd door 38, tweede plekje van de Groenendaal. Dan zien we op de derde plek nummertje 27, dat is Henk Heerkens. En die belangrijke vierde plek wordt opgesoupeerd door 25, en dat is Nick Schippels. Is net gestart, dat is ook over klasse 16 plus. Dan zitten hier klassen die een vriend komen aan de maken. Fritsche Lemmert, Mike van Mierlo, Conny Vollenberg, Max van der Hoven en Vincent Huisman. We zien op de eerste plek op dit moment voorbij komen. 73, Giel Klaassen, voorop, gevolgd door. In elk geval het team van Jos van Lu. En dat is op dit moment stuurboord nummer 6 op de tweede plek, Tom Mandenmakers. Dan zien we 26, oftewel Mitchell Lemmens op de derde plek. En de vierde plek wordt op dit moment in beslag genomen door 116, Mike Vermeerlo. Oké, cruisers. Alle de boys 7, girls 8, halve finale. Watch the lights en we zijn vertrokken en we gaan kijken naar die hele kleine mannen en dametjes. We zien daar aan de kop gaan, is het Lissy van Schijndel. Lissy van Schijndel van de Hoepers uit Berlinghem. Dan gaan we naar die tweede plaats. Dat is de man uit Maarden vandaan, King van Aasdonk. Maar die krijgt een aanval te voortduren van de man uit Schijndel vandaan. En dat is de 635. En de 635 is Sil Kuipers. Sil Kuipers daar op die tweede plaats. Dan zien we King van Aasdonk. Hoe, daar even van de pedalen af. En het is Jim Struik die dan door gaat komen naar die derde plaats. Dan zien we van Aasdonk daar op die vierde plaats. Het is nog steeds van Schijndel. Dan zien we Sil, dan kijken we naar Jim Struik. En de vierde plaats gaat hier naar Maarden toe. King van Aasdonk. Dan hebben we inmiddels race 224 van start. Daar zitten Chris Verstappen, Brian van Ewijk, Boris van Kersel, Femke Gerritsen, Indy Schepers, Ryan Roelofs, Amber Walravens en Isa van Binden. Dus we hebben veel dames in het spel op dit moment. We zien daar 41, ja 41 Femke Gerritsen, een van de dames gaat gelijk voorop in het spel. 25 Brian van Ewijk op de tweede plek erachteraan. Dan zien we op de derde plek op dit moment nummer 21, dus Chris Verstappen. En de vierde sluit aan Miss Dream Team, oftewel Indy Schepers met stuurboord nummer 43. En deze vier gaan door naar de finale. Oké, open klasse. Boys 12, girls 13 klasse. Halve finale.
Watch the lights en we zijn weg. We gaan kijken naar Van Langsteen Versteegen. De man daar aan de binnenkant van Loek en Loek. Dan kijken we naar het Dream Team. En dan gaan we kijken naar Marijn, die daar aan de buitenkant zit. Marijn Struik, Anderzode. Hij gaat dan voorbij aan de man. Die komt uit de Tegelen. En dan moet dat Jelle Bokkelman zijn. Het is nog steeds Van Langveld op in eerste plaats. Dan Len Verstegen. Dan kijken we naar de man van het Dream Team. En Dream Team is natuurlijk Wessel van Dijk. En daar komt die aanval van Bokkelman. Die aanval van Bokkelman. En heel goed de deur dicht gedaan. Marijn Struik gaat mee naar die finale. Oké, volgende race is alweer van... En dan de man van het Dream Team die eerst op die tweede plaats lag. Die gaat nu vierde worden. En dat is Ronan Lemmens. Race 2 al 128 van start. Kevin Sisse, Michael van Luijssen, Niels Hoorn, Rick Pepers, Joby Deus en Wino van Rijswijk, Mark Medler en Robin van Schoon. Dan op de kop hebben we 234. En dat zou betekenen Kevin Sisse uit Os. Gevolgd op de tweede plek. Goal, de man met het stuurbord nummertje... 56, Rick Pieters, gevolgd op de derde plek door Wiener van Rijswijk, 290 en de o zo belangrijke vierde plaats op dit moment door iemand bezet hier van de club hier en dat is nummertje 284, Michael van Leijssen. Oké. Race 230 is weg. Lars van Dogen, Kevin van de Groenendaal, Boy van de Hartstel, Rolien van de Heuvel, Niels Kirsten, Tom Smits, Lars Holman en Michael Aschauer. We zien de nummer 33 of nummer 38 Kevin van de Groenendaal. Ja, die zit erop. En gevolgd, 138 op de tweede plek is Boy van Hassel en er wordt gesprongen. Is het nog steeds zo? Ja, nog steeds op de derde plek hebben we op dit moment 373 voor die van de Heuvel. En de vierde plek wordt op dit moment in beslag genomen door 35, oftewel Niels Kersten van de Wiekenbos Wiegen. En deze vier gaan door richting de finale. Watch the lights en we zijn weg. We gaan kijken naar Slots. Race 232 is weg, Mike van Rooij, Roland Struik, Henk Heerkens, Nick Schepers, Jordi Nederkoven, Thijs Kloot, Remco Kuipers en Jordi Esser. Op dit moment zien we daar op de kop het stuurbord nummertje 300 en... We gaan het even zien, want de ogen laten niet meer toe. Nou, iets roepen de 27 op dit moment op de kop. Henk Heerkens, 301 op de tweede plek. 301, Mike van Rooij. Dan zien we 108 op de derde plek, dat is Roland Struik. En de vierde gaat mee, nummertje 25. En 25 is Nick Schepers van het BMX Dream Team. Okay. Watch the lights, we zijn weg. Judith Pauw, hier aan de binnenkant. Geldermalsen, daar komt ze vandaan als ik me niet vergis. Inderdaad, Geldermalsen die aan de leiding gaat. Dan kijken we naar de 6,59 die daar goed bij zit. Dat is Lotte van Zandvoort. Oh, ja. Lotte van Zandvoort daar op die tweede plaats. En dan komt dan Mulman. Mulman buitenom. Buitenom in het oranje gaat ze naar die tweede plaats gekomen. Oh, even naar de rem. Maar ze houdt het nog goed vol. Dan die belangrijke vierde plaats. Die gaat op dit moment de dame uit Volkom vandaan. Sanne Vollenberg. Maar de overwinning gaat makkelijk in deze eerste halve finale naar Judith Pauw. En de vier dames zijn weg, 14 plus. Ellen Jacobs, Johnny Vissers, Jane Riak, Nina van der Boom, Nicky van der Linden, Kelly van der Heuvel.